ben nou dus aan het snowboarden in Frankrijk. In het gebied. Hoe heet het gebied hier ook alweer? Ik zit nu in de lift. Ik ben nou Marre en Aniek. En Pies ben prachtig nou. En we zullen nou even lekker lunchen. Oké, ik heb mijn snowboard parkeerd. En het is nou tijd om lekker wat te eten bij dit restaurantje. We hebben een plakje voen. In de zin. Smile. Nou, we hebben lekker eten. En mijn lunch is een stik taart. De bukjes binnenvuld en roen. En nu komt uw standaard routine. Nooit eten, even genieten van de zinnen. Zinnen! Goed zo, Anna. Anna is net Fries. Goed zo. We hebben lekker chilled. Maar dan is het no tijd om die kant weer uit te gaan. Woehoe! We zijn inmiddels van de piste af. En nu is het nu helemaal leuke kleren maken. Ik heb alleen al reden egen. En we gaan straks lekker uit eten. We zitten nu bij het restaurant en we gaan heel typisch Frans kaas verdienen. Ik hou net iets van cheese, maar boeien. We hebben lekker uit eten geweest en het is nu iets van het speeltje. The next day. Yo, we zijn een paar uur verder en ik ben vergeten om de vlog juist eruit te vliegen. Maar ja. En we hebben nu nou. Wij zijn in het zwembad. En ik mag zeggen, het uitzicht, hoe minder. We gaan heerlijk zwemmen. Yes. En nu hebben we eens even kleren maken en make-up dingen en hier hier was ze. En we zijn weer fris en fruitig. We zitten nu bij een bakkerij en we hebben patat besteld. En de patat is er. No! We hebben pizza's besteld en ze binden. No! Hoe wie de pizza hadden? Heerlijk! Heerlijk. En nou was slecht nice, want de vakantie is aan. Let's go! Hey! Wow. We gaan nu weer rond naar huis. Sanne en Marre die eten hun pizza nu nog lekker. Jullie, als het te warm of te koud is, geef even een geel. En we gaan nu Kom dus even naar naar huis. voren, dat is wel Sky vertellen. Dat is 5 kilometer vandaan bij waar ik woon. We zijn nu dus onderwijs naar huis en we hebben een plaspauze. En dit is de wc. Many hours later. Nou, we zijn weer thuis. We hebben de bustocht van 14 uur overleefd. Ja. En nu moet ik naar huis rennen met 50.000 kilo bagage. Yeah. Maar dan weer het einde van de video. Via het netten. Liken en subscribe. En follow.